We hebben er een hele dag naartoe geleefd. 3 dagen eigenlijk. Dit is het hoogtepunt van de KNVPS Hengstenkeuring. Leeuwarden, zijn we er allemaal klaar voor? Klappen we nog even mee. Die handen. Ik zie Henk Dijkstra niet. Zo ja. You big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. We gaan beginnen. En daar komen ze binnen. Kampioenschap Oude Hengsten 2017. Dames en heren, kampioenskeuring Oude Hengsten. Nog 1 keer de namen. Het voorstellen van de hengsten. Daaraan kunnen we meteen afmeten hoeveel fans er van een hengst zijn. Daar staan ze. Om te beginnen, Jasper 366. Beert 411. Maurits 437. Wiemer 438. Tjalle 454. En dat was natuurlijk Meeuwis 438, dames en heren. En dan Tjalle 454. Timon 456. Wiemer 461. En Alwin 469. We gaan in stap.
Spannende momenten, dames en heren. En daar heb je die mooie ingang van de piste. En daar heb je die nare uitgang van de piste. U kent het wel. En ik mag de boodschap brengen. Ik heb er niks meer van doen. Die beslist het hier achter mij. We gaan meteen al afscheid nemen van een aantal hengsten, dames en heren. Dat kan ik u vertellen. Ze laten zich niet allemaal meer zien. Het doek gaat vallen. Voor een aantal hengsten. Ze hebben het natuurlijk fantastisch gedaan. Want dit is topkwaliteit wat we hier in de baan zien. Gaat het doek vallen voor Jasper. We hebben hier vandaag zijn laatste optreden al gehad nu. Harry die kijkt nog wat positief, maar ja, je weet het maar nooit. Harry, zullen we even halt houden en allemaal even halt houden? Een jury heeft bepaald, dames en heren, dat Jasper 366, hoe mooi die zich ook heeft laten zien, hoe geweldig het hij ook weer heeft gedaan dit jaar, nog een ronde meegaat. Ja, de zoon van Jasper, Beert 411. Mag hij nog één keer achter zijn vader aan? Ja hoor, Beert blijft binnen. Prachtige statuur bij Maurits 437. De oortjes er mooi op. Dan staat hij er patent voor. Maar we kunnen niet alles binnenhouden. Met een applaus nemen we afscheid van Maurits 437. En dan die hele chique Meeuwis 438. Daar staat Meeuwis. Gaat hij rechtdoor? Of gaat Meeuwis nog een ronde verder? Is die mooi, hè? Meeuwis gaat een ronde verder, mensen. Tjalle 454. De kampioen van 2016. Super staat hij ervoor. Maar heeft hij zich net zo laten zien als vorig jaar? Nou, u bent mede bepalend. Dames en heren, Tjalle 454 gaat nu de baan verlaten. Timon 456, zet hem maar even stil. Staat daar te poppelen om de uitgang uit te gaan. En helaas, ver gekomen, nemen we ook afscheid van Timon. En dan die spectaculaire Wiemer 461. Wat een front, wat een behang, wat een temperament. Maar ook van Wiemer nemen we afscheid. En we hebben nog één hengst in de baan. Alwin 469. En over behang gesproken. Weet u nog, kunt u zich dat nog herinneren vorig jaar? Dat ik op dit moment moest zeggen, Alwin die gaat er nu uit. Ik geloof dat dat vorig jaar zo was. Is dat dit jaar ook zo? Nou, ik kan u zeggen, dames en heren, van Alwin gaan we nog geen afscheid nemen. Oké. Is leuk om te doen, hè? Vier hengsten die zich nog één keer laten zien, zo dadelijk. Je zult maar jury zijn. Ik hoef het alleen maar te vertellen. Zo makkelijk. Maar hun moeten beslissen. Nog één keer, dames en heren, mag het dak eraf. Hier bij de kampioenskeuring. Geef ze de kans om zich nog één keer te laten zien. Dan beginnen we met Jasper 366. En nog even, graag nog even de microfoon erbij, Lieve.
Dames en heren, 22 jaar is die. Ik hoor het wat slecht hier in het midden. Jasper 366. En dan gaan we naar de volgende hengst. We gaan naar Beert 411. Volgende hengst. Dames en heren, hier is Meeuwis 438. En de laatste nu. Dames en heren, Alwin 469.
En dat waren ze. De 4 hengsten komen binnen. Zodanig zullen we vernemen wie er reserve kampioen gaat worden en wie er kampioen wordt bij de oudere hengsten. Daar staat Jasper 366, Beert 411, Meeuwis 438 en Alwin 469. Dames en heren, met een geweldig publiek, maar nu even alle aandacht voor de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Graag even veterinair naar de stallen van stal Chardon. De dierenarts graag even naar de stallen van stal Chardon. Dank u. Ja, dames en heren, dan het spannende moment natuurlijk van de kampioen en de reservekampioen bij de oudere hengsten. Nou, laten we vooropstellen, het was een fantastische groep die in de kampioenskeuring waren. Dus dat is al een applaus waard, denk ik. Dan hebben we 366 Jasper, liet weer een super verrichting zien. Komt toch ietsje slijt in. Dan hebben we 411 Beert, de prachtige zoon van Jasper. Het is een prachtig duo, vader en zoon. Dan gaan we nog even verder naar Meeuwis. Meeuwis liet ook een hele mooie verrichting zien. Een hengst die al toch al wat ouder is, maar toch nog een hele jeugdige opdruk heeft. Dan komen we bij Alwin. Alwin ook een hengst met een mooie rassenstraling. In de bovenlijn voldoende. En dan is het wikken en wegen, kwaliteit beenwerk, kwaliteit of de ruimte in de draf en de kracht in de draf. En natuurlijk ook de stap. En dan denken wij dat we wel een nieuwe kampioen hebben vandaag. En de kampioen vandaag bij de oudere hengsten is 438. En ook een hele mooie reservekampioen 469. Gefeliciteerd. Dames en heren, kampioen Meeuwis 438, reservekampioen Alwin 469. Voordat we gaan huldigen, gaan we afscheid nemen van Jasper en Beert. Met nog één keer een ovationele eerronde voor Jasper en Beert. Daar komen ze. Jasper en zoon Beert. Bedankt Jasper, bedankt Beert. Dames en heren, willen de eigenaren en de fokkers van de kampioen en de reservekampioen graag huldigen.
prachtig moment. Huldiging hier van de kampioen Meeuwis 438. Onze voorzitter van het KFPS, Bert Wassenaar. Gefokt bij J.G. van der Linden in Ter Wispel, dames en heren. H. Eppinga in Oudemeerdum, eigenaar. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Wacht niet, schroom niet. Hulde van de voorzitter Bert Wassenaar. Familie daarbij één. Prachtige momenten. Kampioen Meeuwis 438. En een geweldige reservekampioen in Alwin 469. En de eigenaren van Alwin ook graag in de baan. Alwin, dames en heren, gefokt bij B.L. Brouwer in Zandhuizen, J. van den Broek in Noordwijk, exploitatie stoeterij Hemrik, BV Hemrik en stoeterij Bommelstein in Jouren, de eigenaren van de reserve kampioen Alwin. Schitterende beelden hier live in de piste. Hulde van het jurykorps. Geweldige kampioen in Meeuwis 438. En die fantastische Alwin 469 nu beloond met het reservekampioenschap in 2017. Simply the best. Even de kans voor onze fotografen om dat allemaal vast te leggen. Ja, en dan gaan de fokkers en eigenaren weer plaatsnemen. Gaan we de laatste ronde lopen van de kampioen en de reserve kampioen. En gaan we daarna door met het kampioenschap jongere hengsten. Nou, je ziet het, fokkers feliciteren ook elkaar, eigenaren feliciteren elkaar. Meneer Van der Meurden, ik denk dat het zover is om afscheid te nemen van de fokkers-eigenaren. Dank u wel. En dan gaan we nu de eerronde lopen, dames en heren, met kampioen Meeuwis 438 en reservekampioen Alwin 469. Gaat uw gang. Dank u wel. Kampioenschap jongere hengsten, 9 hengsten komen binnen.